Welkom bij Kikker TV. Wij zijn vandaag uitgenodigd door de ambulance in Oostburg om hier een kijkje te nemen. Blijven jullie hier eigenlijk slapen? Ja, want wij kennen twee diensten. Een dienst van 8 uur 's morgens tot 5 uur 's middags. En een dienst van 5 uur 's middags tot 8 uur de volgende morgen. Dus wij zitten van 5 tot 11 wakker en paraat. En daarna mogen we naar bed tot de volgende morgen. En als er dan 's nachts iets komt, dan worden we opgepiept. En wat doen jullie tijdens het wachten? Tijdens het wachten, we zitten wel een keer een boek te lezen of we kijken tussendoor een keer naar het journaal. Maar we bereiden ons eigen ook voor op cursussen. Wij moeten geregeld naar scholing en daar zitten ook toetsmomenten in. We werken volgens protocol. Om de zoveel jaar komt er een nieuw protocol landelijk uit. Dus daar moeten we dan ook weer eventjes aandacht aan besteden. Iedere dag bij aanvang controleren we de auto's even of alles werkt, alles erin zit. En op dinsdagochtend controleren we hem echt heel grondig. Dus hou in dat alles geteld wordt, alle datums worden gecontroleerd, de koffers gaan open. Dus daar komt er ook bij kijken. Wat voor handeling hebben we nu uitgevoerd? We hebben net iemand op de wervelplank gelegd. Dat houdt in mensen met nek- of rugklachten na bijvoorbeeld een ongeval of een val van hoogte. Die immobiliseren we op een wervelplank. Zodat tijdens het vervoer zo min mogelijk de wervelkolom beweegt. En we zo optimaal mogelijk kunnen beschermen. Wat voor hulp moeten jullie het meest bieden? Dat is heel erg afwisselend. Dat is iedere dag anders. We hebben mensen die bijvoorbeeld voor bestraling gaan. Dat noemen we dan het bestelde vervoer. Dat zijn eigenlijk mensen die verder wel stabiel zijn. Maar wij kunnen de rit erop iemand hebben met een groot hartinfarct. Die we dan naar het cardiologisch interventiecentrum in Terneuzen brengen. Heb je tijdens jouw werk last van agressie? Dat valt hier in Zeeuws-Vlaanderen best wel mee, denk ik. In grote steden is het een groot probleem. Vaak is agressie wel gerelateerd aan het ziektebeeld. En dat ze heel angstig zijn of psychiatrie is ook veel agressie natuurlijk. Als het erg is, komt eventueel politie mee om ze binnen te brengen. Het is ook wel eens gerelateerd aan alcohol en drugs. Dat is natuurlijk niet tolereerbaar. Maar weinig zijn mensen echt uit zichzelf agressief zijn. Dat valt over het algemeen wel mee. Vandaag kreeg Kikker TV de gelegenheid om een kijkje te nemen in de ambulancewereld in Oostburg. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer.